Wij zijn bijna een week na de aardbeving aangekomen in Haiti. Ja, de eerste dagen waren voornamelijk gericht op beeldopbouw en kijken wat we zouden kunnen gaan doen. Tekort aan medische spullen, tekort aan bedden, tekort aan artsen, maar wel een overvloed aan slachtoffers die botbreuken hadden en allerlei andere ziektes gerelateerd aan de aardbeving. De mensen verwelkomden ons met open armen, waren blij om ons te zien, waren blij dat we noodhulp konden verlenen aan hen. Ik heb een aantal kleine bootjes aan boord waarmee we mensen en spullen op de wal kunnen brengen. En ten tweede heb ik een helikopter. En die helikopter kan op twee manieren noodhulpgoederen aan de wal brengen. Dat is ten eerste door het in de helikopter zelf mee te nemen. En ten tweede kan hij een grote hoeveelheid goederen onder de helikopter hangen. En eigenlijk van die laatste methode hebben we het meeste gebruik gemaakt door grote pakketten samen te stellen, ook vrij zware pakketten van rond de 1000 kilo per stuk, die we onder de helikopter hangen en die de helikopter dan naar een landing zone aan de wal kan brengen. De mensen in Haiti die blijven nog steeds hulp nodig hebben. Dat is niet meer de onmiddellijke noodhulp, maar voor het herstel van het land is nog steeds veel hulp nodig. Voor ons als bemanning is het een prachtige missie geweest. Wij zijn heel blij en heel dankbaar dat we deze noodhulp hebben kunnen leveren. Dat wij de bevolking van Haiti hebben kunnen helpen om hun leven weer op te pakken. Zeker na zo'n verwoestende aardbeving is het niet makkelijk als je ook al een heel arm land bent, dat je daarna je leven weer oppakt. En ik had het niet zonder mijn hele bemanning gekund. Iedereen heeft bijgedragen aan het zorgen dat wij aan de wal noodhulp hebben kunnen verlenen. We hebben echt het gevoel dat we dit met z'n allen hebben kunnen doen.